Neem nou Joël van der Heijden. Hij had een grote droom. Hij wil lieke bekend en goed worden als de man naast hem. De verneemde kok Jan Smink. Dat is zijn grote voorbeeld. Ja, toen vol bekende wedstrijden namens Nederland maar die in mooie bedroom werken. Werkt nou ook in de sterrenzaak natuurlijk. Ja. Joël had correct leerd hoe hij een einde was daarmeidje mat. Dat zit wel goed. Maar naast vakmanschap en talent is er meer nodig. Het begint bij hard werken. En dat is het ook op dit niveau. Het komt je niet aanwaaien. En je moet gewoon alles ervoor geven. En ja, dat is een van de belangrijke dingen. Joël zit in de talentenklasse van de Friese Poort. 10 leerlingen worden opgeleid tot kok. 10 krijgen een opleiding in de bezinning. Binnen dit de toppers in spee? Binnen onze opleiding wel. Wij denken inderdaad dat als we hun aanbieden dat er gastdocenten komen, de beste bedrijven werken mee, dat ze hun netwerk vergroten kennen, dat ze uiteindelijk de toppers worden die we nodig hebben in dit vak. De leerlingen binnen talenten tot de talentenklasse vanwege haar inzet en motivatie. Ik alleen Merkers die de bezinning machtig vindt. Elke dag is anders. Je moet, elke persoon is anders. Gewoon, ik heb echt een passie voor horeca. Waar mag je nou goed om denken? Hoe je mensen aanspreekt, hoe je een bord neerzet, hoe je dingen serveert. De restaurants die het mij werkje binnen wie is met de toekomstige toppers. Ze krijgen onderwijs op topsportniveau. Je kunt voetballen bij Beester Zwaag, je kunt voetballen bij Heerenveen of Cambuur en je kunt voetballen bij Ajax. De spelregels zijn overal hetzelfde, alleen de discipline, de hiërarchie en de drive is heel anders. De trainer bij Ajax is veel strenger als de trainer bij Beester Zwaag. Daar gaat het om het balletje spelen en om lekker na afloop een biertje te drinken. Op topsportniveau, dan gaat alles moet daar mee gaan tellen om het ultieme resultaat te halen.